Terwijl de mensheid groeit en ons klimaat drastisch verandert, verschuift de balans van onze natuurlijke wereld. Overal om ons heen verdwijnen soorten. En met hen de kostbare genetische diversiteit die het leven op aarde mogelijk maakt. Dit verlies raakt het hart van onze voedselvoorziening. Hoe voeden we de wereld van morgen als de fundamenten van het leven vandaag verdwijnen? Het antwoord ligt verborgen in de rijke, onbekende schatten van de natuur, de genetische bronnen van planten en dieren. In Nederland waakt een stille hoeder over dit erfgoed, het Centrum voor Genetische Bronnen in Wageningen. Hier in Wageningen, bij het Center for Genetic Resources, bewaren we duizenden zaden, genen van planten, dieren en bomen, stuk voor stuk bouwstenen van het leven op aarde. Deze genetische variatie is van grote waarde, want in een wereld die verandert door klimaat, ziekte en druk op biodiversiteit, zijn deze genen de sleutel tot aanpassing en overleving. Ze stellen ons in staat om sterkere gewassen te telen, weerbare dieren te fokken en ons eten en landschap gevarieerd te houden. Onderzoekers, fokkers en veredelaars vinden in onze genenbank inspiratie en oplossingen. Maar de huidige genenbankfaciliteiten zijn te klein en bevinden zich verspreid over de campus en daarom bouwen we aan een nieuwe, moderne, toekomstbestendige genenbank. Waar we meer biodiversiteit kunnen veiligstellen, waar we kennis blijven ontwikkelen en waar samenwerking floreert. Hiermee dragen we bij aan wereldwijde voedselzekerheid en wordt het kostbare bioculturele erfgoed van Nederland veiliggesteld. Genetische diversiteit is de bron van vernieuwing. Het stelt ons in staat om gewassen te ontwikkelen die rijker zijn aan voedingsstoffen en beter bestand tegen droogte en ziekte. Het Centrum voor Genetische Bronnen beheert een waardevolle schat aan erfelijk materiaal. Voor ons als veredelaars is dit van levensbelang. Zonder deze bron zouden veel verbeteringen simpelweg niet mogelijk zijn. Neem bijvoorbeeld meeldauwresistentie in ui. Zonder deze resistentie vanuit de wilde bron Allium royli zou het voor de biologische teelt veel lastiger zijn om dit gewas te telen. Zo zorgen we er samen voor dat gezonde, veerkrachtige voeding bereikbaar blijft voor iedereen. What happens in Wageningen is of global importance. Genetic duplicates stored here can give agriculture a new start in the event of a disaster. Whether it is drought, war, or disease, these backups are essential. The Dutch Center for Genetic Resources is part of an international network of gene banks. Therefore, the Dutch collection are not only important for Dutch breeders, researchers, and farmers, but also accessible for users globally. At the Crop Trust, we consider the Dutch Center for Genetic Resources as one of our trusted partners in our global gene bank partnership dedicated to crop diversity worldwide. De nieuwe genenbank van Wageningen wordt een schatkamer van genetische variatie. Een ark van Noach voor de biodiversiteit. Klaar om de uitdagingen van de komende 100 jaar aan te gaan. Voor een gezonde, duurzame en voedzame toekomst voor iedereen.